50 jaar afschaffing slavernij. Daarvoor zijn er een serie masterclasses georganiseerd onder auspicie van Fundación Museo Tula. De eerste is 5 april geweest, de volgende is 15 april. Wat kunt u zeggen over deze masterclasses? Waarom worden deze georganiseerd? Nou, het is de bedoeling dat ze het publiek informeren, ja, dus meer informatie geven, zodat ze meer weten over het slavernijverleden, de impact die het heeft gehad, maar ook met de reparatie. Ja? En wij van de Nationale Commissie plaatsen het ook in het kader van de dekolonisatie en emancipatie. Dus het is de bedoeling dat mensen meer betrokken raken bij de discussie over reparaties en dat er meer bewustwording komt over het slavernijverleden en de nawerking ervan. Al de topics die wij gaan geven hebben verband met reparatie en met de nawerking van het slavernijverleden. En het is om mensen ook meer achtergrond over deze hele discussie te geven, want er wordt veel over gesproken. Vooral daarom. We willen mensen geïnformeerd mee laten discussiëren, zodat ze weten waarover het gaat. Eigenlijk is dat wel heel belangrijk, want vaak discussiëren mensen mee zonder precies de kennis te hebben. Daarom. En daarom zijn we ook blij dat er zoveel belangstelling bestaat voor de masterclasses. De eerste masterclass hebben wij in totaal zo'n 130 aanmeldingen gehad, waarvan 90 direct hebben deelgenomen. En ongeveer zo'n 323 mensen hebben daarna nog dus de video's bekeken van de eerste masterclass. Dus er is wel belangstelling en we gaan door. Dus we hebben over de impact op de gezondheid hebben we. We hebben impact op de economie. Dat is voor ons heel belangrijk, want slavernij, dat kwam ook in het eerste masterclass naar voren. Eigenlijk zeggen wij reparatie heeft te maken met herstel van de achterstand die zeg maar de nazaten, maar ook hun gemeenschappen hebben opgelopen. Ten opzichte van de rijkdom die de kolonisator eigenlijk vergaard heeft om zijn eigen... om er beter van te worden. Precies, ja. Dus wij zijn juist daardoor achtergebleven. Ja. En reparaties is juist bedoeld om dat in te halen. En inhalen betekent inhalen op al die gebieden waarop slavernij een impact heeft gehad. Aanstaande zaterdag hebben wij dus de tweede masterclass. En dat is heel interessant. Want de manier waarop wij direct te maken krijgen als nazaten met de nawerking van slavernij is wanneer wij proberen dus zeg maar onze stamboom op te zetten. Wij worden er keihard mee geconfronteerd als nazaten. Want je komt tot 1863 en je gaat niet verder. Dus dat is voor ons zeg maar heel duidelijk, want een nawerking van slavernijverleden. En zaterdag willen we juist daaraan aandacht aan besteden. Want als slaaf mocht je vroeger dus je eigen naam niet meenemen vanuit Afrika. Je kreeg een andere naam van de Jong. En daarna, dat was voortaan je naam. Ja. Dat was voortaan je naam. Dat nam je, eigenlijk is dat het afnemen van je identiteit. Ja, om je af te zeg maar, snijden van je verleden, je Afrikaanse verleden en je identiteit in feite af te nemen. Daarnaast mag je ook geen achternaam dragen, want je bent gewoon geen mens. Een slaaf werd niet erkend als een mens, ja? Dus ben je geen burger, dus mag je ook geen achternaam hebben. En toen bij de slavernij moest dat dus gecorrigeerd, bij de afschaffing moest dat gecorrigeerd worden. De meeste slaven kregen namen van de plantage-eigenaar waarop ze wonen, ja? Of ze kregen een achternaam door de burgerlijke stand zelf die er iets van maakte. En meestal was het de moeder van de slaaf enzovoorts. Maar wij worden er, heden ten dagen zijn er veel mensen die op zoek zijn naar hun roots. Ja? En dan worden ze direct geconfronteerd met dat, als nazaat met dat gegeven. En daar gaat het dus aanstaande zaterdag? Ja, dat gaat het zaterdag. We gaan dus, want tegenwoordig hebben ze toch meer informatie over die periode daarvoor. Ja? En we gaan dus mensen informeren, dus een deskundige op dat gebied, mevrouw Monsanto, die gaat mensen informeren hoe kom je verder dan 1863 en hoe kan je je familieboom verder opzetten, zodat je meer weet over zeg maar, je verleden ook. Ja? En ja, ze hebben dus in het kader van de excuses
hebben ze ook aangeboden dat de nazaten DNA-tests kunnen doen. En ook dat ze hun naam eventueel kunnen laten veranderen, gratis kunnen laten veranderen. Dus dat zijn allemaal ontwikkelingen die te maken hebben met één van die naamwerking, namelijk het afnemen van je naam en je identiteit